Welcome, this is de May lezing voor de Steenbok en Moon Horizon sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. The month is transition for jullie. Positive transition in work and career. Verandering komt op met vrienden en family. De dood komt binnen. Sommige van jullie misschien gaat verhuizen van huis in de tweede week en ga in de derde week. Issues met vrienden in de derde week gaat in de vierde week. Iemand is sick, however this is, there is a transition and iemand is sick, so however dat is gespeeld. Ik zie dat sommige van jullie, een vriend is ziek en je zit om deze persoon om te helpen, oké? Nou, dus verandering met vriendschap komt op in deze maand. Nou, we gaan even de eerste week even gaan bekijken. Nou, de eerste week, ik zie victory and success wanneer het komt op to work and success in the work and career. This is zeer positive, good alignment of energy. Whatever the issue and the situatie is, ik zie dat je wordt zeer succesvol met work and career. That zit goed uit. Dan als we bekijken, wat we zien is een tower moment komt op. Je krijgt een bericht van misschien je moeder. Misschien als je moeder is een ramelie of een boodschappen. Maar je krijgt some informatie dat heeft mee te maken met je moeder of je tante of je oma. Dat is een ramelie of een boodschappen. Je krijgt een heel leuke blik van deze persoon. Als je tante is een ramelie en een boodschappen en je hebt een nikkie, dat is een viskreef of scorpion. Je krijgt wat om te horen over deze mens, omdat deze mens zit je teken te werken voor een heel lange tijd en de waarheid is nou boven water gekomen. Dus sommige van jullie gaat echt, ik ken een tante, ik ken een broervrouw, ik ken iemand dat je kijkt op naartoe. Zij en haar kind zit je echt teken te werken voor een heel lange tijd. Ik zie waarheid komt uit. Sommige van jullie, als je hebt een vriendin, dat is een watermanweeskel of tweeling en een ram. Ik zie dat je succes over deze twee mensen. En ander issue dat is hier is dat sommige van jullie in de verleden hebben mee te maken met een boodschappen ramelie of vuurmensen. Het is een ramelie of een boodschappen advocaat of een notaris of whatever. This person was zeer deceptive and je komt nou om te zien wat deze persoon heeft gedaan. Deze persoon heeft misuse je informatie of misguide je in een deceptive manier. En het komt even nou boven water. A tower moment is here voor een vriendin of een zus of this is a viskreef of scorpionetje. Whatever the issue is, ik zie a tower moment. Dat betekent dat deze persoon wordt weg van uit je leven. Deze persoon heeft creëert blokkades voor jou. Dus het kan een vriendinnetje zijn of een zus of een nichtje. Deze persoon heeft creëert blokkades in je leven. En now it comes to an end waar there is a tower moment voor deze young viskreef of scorpion. Voor sommige van jullie man, als je was in een relatie met een viskreef of scorpionetje, de relatie komt tot een eind. Deze persoon wordt uit je leven weggejaagd. Nou, ik zie echt de dood aan de eind van een tweelingvrouw. Een jong tweeling, weeskal, voor sommige van jullie of watermanvrouw. Deze vrouw heeft gelogen en creëert deceptiveness. Iets tegen u te doen. En deze persoon wordt nou gepakt. Deze persoon is nou zwaar gepakt. This is the death of the person. En ik zie een resolutie komt voor jou. Omdat deze persoon is een tweeling of een weeskal of een waterman person. Dat probeer je
te vernieten, maar ze wordt zelf vernieten van some deceptiveness dat ze probeert tegen jou om te doen. En ik zie een resolutie, kom hier, en een verandering, kom op. De dood komt voor een tweelingpersoon. Dat betekent een eind. Mensen hebben gezien dat deze persoon heeft gelogen en heeft je informatie gebruiken. En het komt op als informatie, dames en heren. Dus informatie kunnen in allerlei manier. Maar deze tweelingpersoon, of waterman of weeskal, a transition komt voor ze. En het kan dat zij zie de binnenkant van een bak van de deceptiveness wat ze heeft gedaan, oké? Dus ik ken dat ze eind op in de bak voor de deceptiveness dat ze heeft gedaan. Ik ken dat deze persoon werkt in een organisatie, een government institute organisatie, dat heeft haar macht gedaan om iets met je informatie te doen. Mensen hebben daarachter gekomen en de waarheid gezien. Ik zie de transition with a house, a huge transition come op. Either op werk of in de house. Dat komt waar misschien krijg je een goed beoordeling in de maand. Als je begint je werk in mei, je beoordeling. Krijg je in mei goed nieuws, positief nieuws, informatie komt over een house. Sommige van jullie misschien had aangeboden aan een house en ik zie dat je krijgt goede nieuws. Of de nieuws misschien, maar je bent, so it says, nou, ik vind het goed. However. Nou, je gaat in de derde week tot de vierde week. Ik zie dat sommige van jullie, een vriend of een vriendin, misschien is niet lekker en je ziet deze persoon om te helpen. Soms ken ik dat het is u of een vriend of een vriendin, ik ken je partner, dat deze persoon is niet lekker, je bent mooi, maar je ziet deze persoon toch om te helpen. Nou, sommige van jullie, je gaat even realiseren dat je voelt je niet lekker en there is some deceptiveness at speel waar iemand kan proberen je energie, je kracht van jou af en het is een jong stiermaker of Steenbok Mei dat gebruikt dat. De man is nasty, deceptive, hij gebruikt, hij wil je vernietigen, hij wil je kracht afnemen. Hij wil je echt vernietigen. Ik zie verdriet. Verdriet komt voor sommige van jullie mannen tussen 18 en 45. Whatever the issue en de situatie is. Ik zie groot verdriet voor jullie man tussen 18 en 45. Dus whatever de verdriet is, nieuws komt, dat creëert verdriet voor jullie mannen. Dus ik ken de eind van de relatie, whatever de verdriet is, kan iemand is ziek, however that is. Nou, jullie vrouw 50 jaar en ouder, ik zie dat je hebt een groot explosie met de family. A huge explosie met de family. Ik zie dat some deceptiveness dat had gespeeld in de family. Je hebt hier echt in de ogen gekeken en je hebt het naar beneden gebracht en je zegt echt niet, nee, het gaat niet lukken. En ik zie dat mensen staan stevig en die offeren je liefde, omdat iemand in de family of jullie echt iets verschrikkelijk gedaan tegen jou. En ik zie dat mensen in de family offeren je liefde, want ze hebben achtergekomen de waarheid over een deceptive play bij een familielid. Wie is deze familielid? Deze familielid is een vis, kreeft of schorpionetje vrouw. Dit komt op als een nichtje. Het komt op als een tante of een nichtje of some extended family of dichterbij. Een zus of zo of je iets echt deceptive gedaan. Ik zie het touwe moment komt voor deze dame. Ik ken een zus, ik ken een zus, maar ik ken op verschillende manieren. Ik ken een scorpion en een vrouw. Wat heb je some deceptiveness gedaan. En ik zie een huge tower moment komt voor deze persoon. Dus, niet vergeten, mannen, dat is in relatie met de young fish, grave of scorpion. Deze persoon verlaat je leven. En misschien daarom ben je in de reverse, waar daar is bericht van verdrietig, omdat je komt achter te weten wat is precies gebeurd. The Tower. Oké. Yep. Dan
Sommige van jullie komen achter een deceptiveness dat was gedaan bij een waterman, weeskal of een tweelingperson. Dat deze persoon probeert even aan je telefoon of aan je mail of in je informatie. En ze is gepakt en je hebt geen absolute, je bent, so it says, ja. Je krijgt wat je hebt uitgedeeld. Ik zie dat een issue en een situatie in een familie of met vrienden is nou tot een eind gekomen. Een vriend of een vriendin probeert jullie uit aan de, elkaar uit te halen. De rug uit je onder je voet te halen. En it is so it says, deze persoon, in plaats van het gebeurt bij jou, het gebeurt bij de persoon. Oké? Dus het is een so-called vriend of vriendinnetje. Iemand dat je kent, probeert de rug van onder je voet uit te halen. En deze persoon valt plop. You know, mensen moeten echt. Nou, dames en heren. Sommige van jullie hebben echt een issue met een jonge stiermaker of steenbokman. Nou, whatever de issue en de situatie is dat misschien zag je een jonge man, maar je end de relatie met deze persoon. Je wil niet meer met deze persoon. Je hebt gekozen niet verder te gaan met een relatie of met een vriendschap. En deze persoon probeer je iets te doen, maar ik zie dat je overkomt deze persoon, omdat deze persoon is zo in de reverse en jullie dames staan stevig in je schoenen, oké? Vanwege doordat je zag de deceptiveness van deze jonge persoon. Deze jonge persoon, ik ken een stiermaker of steenbogen en die probeer je onderuit te halen en je hebt gewoon echt standstevig en je hebt een touwe moment gebracht aan deze persoon, omdat deze persoon dacht dat ze kon je uitspelen en je bent, so it says, ik heb hier geen tijd voor. Dus ik ken je kind of ik ken iemand dat je zag en hij zit je uit te spelen en je denkt, hey, toedeloe, heb ik geen tijd hiervoor, oké? Dus in de eerste week, in de tweede week is een zeer succesvol week. Je hebt genoeg energie, je voelt je goed, je gaat vooruit in je werk en in het leven en this is good. De eerste week heb je de energie van de magie. Het is een week waar onverwacht dingen gebeuren en opeens alles is gewoon boom, ja. Onverwachte dingen dat had je geblokkeerd is nou opgeheven. In de tweede week is een good week voor jullie ook. Waar de energie van de zon is hier ook in de tweede week. Met some deceptiveness dat was het spel. Is nou even uitgekomen. En je probeert balance te nemen. In order to bring positive energy in je leven. Dan hebben wij in the derde week, it is transition, whatever, transition with friendship, transition with verhuizing, transition, however manier this come up, there is huge transition, maar in a positive manier, een zeer positieve manier. Dan hebben wij de energie van de star. And je wordt succesvol over een vriend of een vriendin. Whatever deze persoon probeert even uit te halen. Je wordt echt succesvol over deze persoon. Omdat jij hebt de energie van de ster. Dus je overkomt deceptiveness. Wat een so-called vriendinnetje heeft tegen jou gespeeld. Vriendin, vriendinnetje, vriend. Oké? And this is ook goed. Now. Dus we gaan even kijken. Jullie krijgen de kleur paas. En het is, sommige van jullie moeten control je anger. Control je anger. Het is een maand dat neemt je raad op, oké? Je wordt zwaar boos. Maar door je boosheid, je gaat even nieuwe vitality krijgen. En hoe doe je dat? Is dat soms ben je boos en je scream en je haalt het uit, oké? Daarom mensen die zijn uitgewerd, wordt noodziek en krijgen geen
besmettelijke ziek en dat soort of ding. Vanwege dat je krijgt het uit. Je wordt zo boos en je gaat het uitkrijgen. Whatever dat is. Oké? Dus je krijgt pas. Vitality is zeer, zeer goed. Oké? Dames en heren, ik wens jullie een zeer krachtige maand. Niet vergeten. Subscribe. Deel deze video. En ik spreek jullie in de liefde lezen. Namaste. Tot volgende keer.